Jij krijgt het zwart niet van mijn gezicht, dat zou je wel willen. No more blackface! No more blackface! No more blackface! No more blackface! Geweldig. Hartstikke leuk dus juist naar een nieuwe video van de Frieske vlogger. Ik ben onderwijs naar de Prinsentuin. Want ja, Sinterklaas die komt hier vanzelf gewoon in Ljouw. Nou schijnt het dus zo te wezen dat direct mensen binnen die het net in is binnen, dat de pieten die het normaal wit binnen, dat hij zichzelf zwart schilderen voor de gelegenheid om de zwarte piet uit te hangen. Nou, hier achter mij hadden ze dus een vak kregen om dan te demonstreren. Ja, ik vind maar niks. Je vindt nu, nee, dat is toch niks? Ja, die meeste demonstratie, dat is net voor die weiland. het is toch een bannenfeest? Ik vind er niks onder. Nee? Nee, traditie moet gewoon traditie blijven. Dus ja, maar inmiddels is het demonstreren net als een traditie. ja, maar dan moeten ze gewoon maar ophouden. Ja. Ja? Oh meneer, maak je een kiekje? Ja, Sorry? er kon wel steeds minder komen in die kooi. Ja. Ik dacht dat er net meer waren. Dus, Meneer de agent, vind je het goed dat een demonstrant even vrede? Mag je dat? Nee, Nee? nee, bij mij niet. Oh, bij mij net. Ik mag het net, maar die mensen inmiddels mij wel dan? Nog even naar de kant gaan. Ik ben duidelijk geweest. Oké, ja, je wil wel duidelijk geweest inderdaad. Dat is weer. voor de kindertjes. Oh, zo, je meer van de band. Even een muziekje maken, toch? Ja. Hoort erbij op als Sinterklaas komt. Maar je mocht net een beetje komen bij de demonstranten. Nou, ik mocht hier staan, maar ik mag daar niet staan. Nee, oké. Dan heb ik gearresteerd. Nee hoor. Ja, als hardwerker in Nederland dan word je gearresteerd. Vorige keer, ik weet niet dat je in de beelden nog verregen had ik als een Kappelhof loopt hier ook. Oh nee, hoor, ben je daar of niet? Ben je ook Kappelhof of niet? Nee, dat ben ik net. Nee, waar ben je dan? Ja, ik ben even passant. Je bent toevallig een passant. Ja, passant Ja? even, ja. Nou, wat vind je ervan? Ja, ik vind het allemaal een beetje poppenkast. Ja, Oké. waar gaat het heen of niet? Ik weet het niet, ik weet het niet. Vroeger, nou, dat gaat tot de verkeerde kant op allemaal. Ja, ik bedoel, iedereen mag zijn mening geven, maar Nou ja, ik dat vind het wel idee, een beetje te ver gaan. Het is een kinderfeestje. Je bedoelt meer misschien op Zandij hier dat buiten net kent. Nee, nou precies, inderdaad. Want Ik bedoel, die- de kinders moeten plezier hebben en die moeten daar niet met geconfronteerd worden. Ja, niet best. Nee, niet best, nee. Nee. Maar du bent pro-Zwarte Piet dan? Nou, ik hou wel van Zwarte Piet. Ja? Ja, tuurlijk. Oh, oké. Ja. Dus dit is waardeloos. Ja, zeker. Oké. Ja. En waar wachten ze nog op dan? Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Sinterklaas, ja, die moet je nog komen toch? Ja, die moet hier nog langskomen. Zullen we het even mooi verstoren? Hoppa, dacht ik even. Kinderwees niet, maar die protestanten, als we die dag hebben, die moeten ze op een boot zetten en voor een krokodil. Die makkelijk maar voor een krokodil. Ja, dan is het direct af. Ja, maar dit, nou, dit, Eentje zingen is dit is een show, kom op joh. Hup. Nou, met z'n allen dan. Jij krijgt het zwart niet van mijn gezicht, dat zou je wel willen. Hey, maar, je nou echt, maar ik vind eigenlijk wel je nou echt zo solidair bent met Zwarte Piet, dan mag je zelf ook een zwart sminken, hè? Ja, maar ik kijk er lekker bij. Hartstikke net midden, hè? Nee. Ik vind gewoon nooit de wel de meest originele tegendemonstrant eigenlijk. Want als je zo pro-Zwarte Piet bent, dan vind ik maar ja, ik zou ook zwart opschilderen. Ja, toch? Ja, dat vind ik wel mooi. Even een patiënt. statement maken. Ja, inderdaad. Ja, nou, dat vind ik sterk van jou. Dankjewel. Maar, 3 keer weggestuurd van een terrasje. Oh ja? Ik zei, Waarom? mijn vrouw loopt er elke dag zo bij. Ja. Ik zei, 1 april ben ik met een blanke vrouw getrouwd. Ze is nou donker, maar ik zeg, ik ben even gelukkig. Ja. We discrimineren niet. Nee, Maar wat die mensen hier doen, ze moeten zich echt helemaal kapot schamen. Waarom niet? Oh, een mooi Pietje. Oh, dat is Wie kent hem niet, Sinterklaas? Wat gebeurt er nou? Ja, het is een beetje lullig. Ik stond in een interview
met de KOZP'er en om te vragen hoe het is verlopen. En vanuit het publiek werden pepernoten gegooid en marsepein en weet ik veel wat nog meer. Ja, en die kreeg ik op mijn neus. Ja, risico van het vak. Ja, vervelend. Ik ga even naar de veebal, ik ga een servetje halen en misschien even een kroketje erbij. Klaar. Geweldig. Nou, dat weer het feest van de intocht van Sinterklaas dit hier weer. Weer een prachtig feest met z'n allen, hè? Geweldig. Vond je een leuke video? Doe een Tom Heeg. Volgens mij is je een abonneer die dan op de Frieske Vlogger. Geweldig.